Nu kan ik erover praten, maar toen ik was zo geschokt door al die mensen daar. Het was zo raar. Het was echt een soort van horrorziekenhuis of zo, wat ik ineens in real life zag. En hoi, ik ben Bo en super leuk dat jij kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag heb ik voor jullie eindelijk weer een storytime, want het was zoveel aangevraagd. En ook is deze keer iets wat best wel recentelijk gebeurd is. En ik kreeg gewoon heel veel vragen over op Musical.ly, op Instagram, van wat is er nou gebeurd? Waar is het gebeurd? Gaat het al beter? Allemaal dat soort vragen kregen. Ik heb vandaag namelijk voor jullie een storytime over Disneyland. Want mijn zusje Roos is 5 weken geleden, is het inmiddels al. 5 weken geleden is zij gevallen in Disneyland en zijn er allemaal dingen gebeurd. We moesten naar een of ander Frans ziekenhuis om 1 uur 's nachts. Het was super raar. En heel veel mensen hadden hier vragen over. Dus ik dacht, als ik gewoon een storytime maak, dan beantwoord ik in één keer alle vragen. En ook is het best wel een beetje een raar, maar ook bijzonder verhaal. Dus ik dacht, ik ga het gewoon vertellen in een storytime. Vind je dit leuk? Doe dan zeker weten een duimpje omhoog. Vergeet je onder niet te abonneren. En let's get started. Voor alle mensen die mijn Parijs-vlog hebben gezien, waarin het dus gebeurd is, ga ik alvast even wat vertellen. Ik heb in deze vlog niks verteld over het feit dat Roos gevallen is, of dat we naar het ziekenhuis moesten. Ik heb dat allemaal achterwege gelaten, omdat ik dacht van, als ik dat nu in deze vlog ga doen, dan zijn er heel veel mensen die met vragen gaan zitten van wat is er aan de hand, wat is er gebeurd. En ik dacht, dat wil ik niet doen. Ik wil het gewoon 1 keer duidelijk maken in de storytime. Dus vandaar dat ik het weg heb gelaten in de vlog. Wel heb je het kunnen zien op Rosa Insta-story, op Rosa Musical.ly, want ze heeft echt een paar weken lang in de Mitella gelopen. Of in ieder geval zo'n blauwe houder. En allemaal dat soort dingen. Dus er waren wel heel veel mensen die weten dat er wat gebeurd is. Maar wat er nou precies gebeurd is, dat weet eigenlijk niemand. Dus vandaar dat ik de storytime doe. We gaan nu gewoon snel beginnen met het verhaal. Hopelijk begrijpen jullie het allemaal. En veel plezier met kijken. Wij zijn woensdagochtend, vroeg in de ochtend, vertrokken naar Parijs. En met wij bedoel ik mijn eigen gezin. Dus Roos, Milou, mijn vader en mijn moeder. Maar we waren niet alleen, want we zijn met een ander gezin gegaan. Dit zijn hele goede vrienden van ons. Namelijk met het gezin van Meerte. En Meerte kennen jullie waarschijnlijk uit mijn Musical.ly video's. En ook uit de Disney vlog. Maar dus met Meerte, Roos Jansen, want het zusje van Meerte heet ook Roos. Dus die noemen we nu even voor het handigheidje Roos Jansen. Hun vader en hun moeder. En we zijn met 2 auto's naar Parijs gereden. Toen zijn we 's middags ongeveer rond 1 uur of 1, 2 aangekomen in Parijs. En zijn we ook Parijs stad ingegaan, hebben wat geshopt, wat gegeten. En zijn we 's avonds gewoon teruggegaan naar het huis wat we gehuurd hadden. Toen zijn we donderdag ook Parijs in geweest om lekker te shoppen. Leuke plekjes te verkennen, leuke foto's te maken, leuke filmpjes te maken, allemaal dat soort dingen. En aan het einde van de avond gingen we uit eten en toen vertelden de ouders als verrassing dat we naar Disneyland gingen. En wij vonden het allemaal super leuk, want wij dachten ja, we gaan vast niet naar Disneyland en zo, want het is veel te druk, want het was ook vakantietijd. Dus wij dachten ja, sowieso gaan ze dat niet doen. Maar blijkbaar gingen we dus naar Disney en ik ben er al een keertje eerder geweest en Roos en Milou ook. Maar alsnog, weet je, dat was echt al heel erg lang geleden, dus ik had het niet meer zo vers in mijn geheugen. En ik had er echt veel zin in. Iedereen had er veel zin in. Meert en ik gingen al wat research doen en zo. Dus we hadden helemaal, we waren er gewoon klaar voor, weet je wel. Dus vrijdagochtend gingen wij met de metro naar Disneyland Parijs. En gingen we gewoon lekker het park in. Toen hebben wij de gehele dag lekker in attracties gezeten. Mooie Insta-foto's gemaakt. We hebben echt heel veel leuke dingen gedaan. Toen besloten de ouders om rond 1 uur of 8 in een restaurantje te gaan zitten. En daar gingen ze wat drinken, even wat koffie drinken en zo. En wij besloten ons op te delen in groepen. Dus de ouders gingen zitten bij een restaurant. Meert en ik gingen het park in om muziekjes en foto's te maken, want dat vonden we heel erg leuk. En Roos Jansen, Roos en Milou, die besloten nog in attracties te gaan. Dus we konden niet echt met z'n vijven gaan, want hun wouden liever in attracties en wij wouden liever foto's maken. Dus we zeiden, oké, we delen ons wel op in groepen en dan spreken we elkaar vanzelf wel. En de ouders bleven gewoon zitten bij een restaurant. Nu snap ik dat je misschien denkt van ja, maar waarom zijn jullie om 8 uur 's avonds nog in Disneyland? Nou, het is dus zo dat ze in Disneyland elke avond om 10 uur 's avonds, 2 uur later dus, een hele grote vuurwerkshow hebben. En we hadden dit nog nooit gezien, dus wij wilden het heel graag zien. En de ouders hadden geen probleem mee, die dachten al, we gaan wel lekker bij het restaurantje zitten. Roos Jansen, Roos Milou, die gingen lekker in attracties en wij gingen lekker Insta-foto's maken. Toen rond 1 uur of 10:15 of zo liepen Meert en ik naar het kasteel toe voor de vuurwerkshow. Want wij wilden mooi vooraan staan voor mooie beelden voor mijn vlog, et cetera. Dus we hadden daar gewoon zin in, maar we hadden de rest niet echt gesproken. Wij hadden het groepje van Roos niet gesproken, we hadden mijn ouders en zo niet gesproken. Maar wij dachten, nou, die spreken wij na de vuurwerkshow wel. Wij staan mooi vooraan en het was super druk, dus wij waren echt blij dat we vooraan stonden. Toen na de vuurwerkshow was de bedoeling dat we naar huis gingen. Of in ieder geval terug naar het huis wat we gehuurd hadden.
Dus ik belde mijn vader op en mijn vader nam niet op. Toen belde ik mijn moeder en mijn moeder neemt bijna nooit op. Maar ik dacht, hè, het kan proberen. Dus ik bel mijn moeder en mijn moeder neemt ook niet op. Dus wij waren de ouders van Meerte en die stonden bij de EHBO. Want Roos, die was blijkbaar naar de EHBO gebracht. En mijn ouders waren er ook al. Dus wij dachten echt van, wat is hier aan de hand? En Roosjans en Milou, die waren ook bij de EHBO. Maar wij konden de EHBO niet vinden. Dus wij gingen helemaal zoeken waar dat was. Dus wij kwamen uiteindelijk, en met wij bedoel ik Meerte, ik, de ouders van Meerte. En dat was het eigenlijk wel, want de rest was daar allemaal al. Dus wij komen daar aan en wij zeggen, ja meisje, wij hebben beschrijven en zo. Zegt ze, ja die ligt in die kamer, maar daar mogen jullie niet bij. Dus wij hebben toen echt een half uur gewacht of zo. In die EHBO wachtruimte, terwijl wij niet eens wisten wat er aan de hand was. En wij mochten niet naar binnen. Dus wij dachten echt van, oké. Toen een half uur later zeiden die mensen, ja jullie mogen erbij, dit dat. Dus toen kregen wij het verhaal te horen. En wat er dus blijkbaar was gebeurd. Roos, Roosjans en Milou, die wouden naar de vuurwerkshow lopen. Dus ze waren aan het rennen. En je hebt een Main Street in Disneyland. Ik weet niet of jullie dat kennen. Maar daar heb je alle lichtjes, alle winkeltjes, alle restaurantjes. En zij waren dus aan het rennen. En Roos, die viel over een soort steen heen. En maakte een hele rare draai of zo. Ze viel echt heel hard in ieder geval. Dus zij lag op de grond. En er stonden zoveel mensen boven haar, maar gewoon niemand deed wat. Niemand dacht, oh, we moeten haar helpen of we moeten iets doen. Niemand dacht van, oh, dan, we moeten haar helpen of zo. Dus Roos was super duizelig en die kon de hele arm gewoon niet meer bewegen. Ze kon niks meer. En het ging ook over haar linkerarm en zij kon het hele bovenste gedeelte van haar arm niet meer bewegen. Ze kon niet meer hoog doen. Ze kon er niks meer mee. En ze bleef maar huilen van, het doet zoveel pijn. En Roosjans en Bloes zeiden echt van, nou, stel je niet zo aan, je bent gewoon gevallen. Dus een uur later, na de vuurwerkshow, of halverwege de vuurwerkshow, ging Roos naar mijn vader toe en zei, ja, het doet wel echt heel veel pijn in mijn hoofd. Ik weet het ook niet zo goed wat er aan de hand is. Dus die waren dus blijkbaar bij de EHBO en wij hoorden dit later pas. Toen zeiden de mensen bij de EHBO in Disney, wat trouwens echt perfect geregeld was. Er waren daar gewoon Nederlandse doktoren. Ze hadden daar blijkbaar hele operatiekamers. Ze hadden een hele mooie kamer met allemaal bedden. Ik heb wel een fotootje, laat ik even een beeld zien. En het was super goed geregeld. Dus we hadden best wel veel vertrouwen in. En Roos had heel veel pijn in de arm en het was heel duizelig. Dus bij Disney zeiden ze ook, ja we weten het niet zo goed. Dus we sturen jullie even door naar het ziekenhuis. Dus Roos kreeg een verwijsbrief voor het ziekenhuis. En ze vroeg van, ja wie wil er mee? Toen zei ik van, ja ik ga wel mee. En mijn vader ging mee. Dus de rest ging gewoon naar het huis. En wij werden met een taxi die betaald is door Disney. Zijn we gebracht naar een ziekenhuis. En in Frankrijk zijn ziekenhuizen anders dan in Nederland. Je hebt daar particuliere ziekenhuizen. Dus voor mensen die bijvoorbeeld heel veel geld hebben. Of echt ingeschreven zijn. En je hebt openbare ziekenhuizen. En in alleen Parijs zijn echt wel 500 openbare ziekenhuizen. Dus dat is superveel. Dus wij werden doorverwezen naar een openbaar ziekenhuis. En heel toevallig was dat ziekenhuis echt maar 1 kilometer van ons gehuurde huis vandaan. Dus wij gingen daar gewoon heen met de taxi. En wij kwamen daar aan. En het was iets van 12 uur 's nachts of zo. En ik was zo confused. Die hele kamer zat vol. En in Nederland, als iemand een hele open hoofdwond heeft, of een heel kapot been of zo, dan word je direct geholpen. Of in ieder geval, dan wordt het wel zo gedaan dat andere mensen jou niet kunnen zien. Dus wij komen er binnen en ik zie daar iemand zitten met helemaal een open hoofdwond. Ik zie iemand zitten met een heel open been. Ik dacht echt van, oh my god, wat is dit? En allemaal mensen met open wonden en dingen. En er was niet één groot ongeluk gebeurd of zo, maar gewoon al die mensen zaten daar om 12 uur 's nachts. En wij hoorden blijkbaar van mensen dat sommige mensen daar gewoon al 2 uur zaten te wachten. Dus wij liepen naar die balie, we hadden die verwijsbrief, liet ik het zien. En wij werden na 5 minuten al direct meegenomen naar een kamer. Dus wij dachten echt van, hoezo zijn wij zo snel? En toen legde mijn vader later huis, ja, dat doen ze expres omdat je toeristen bent. En dan kunnen ze gewoon makkelijker geld verdienen, want het wordt allemaal gedeclareerd bij een verzekering. Maar alsnog pakken ze al toeristen en zo er eerder uit. Dus wij werden in een kamer gezet. En we moesten eerst naar een andere kamer voor ons gegevens. Dus wij zaten in een kamer. En Roos zat op een bank. En mijn vader zat daarnaast. En ik zat een beetje in een hoekje. En die vrouw was de gegevens aan het invullen. Dus ik kijk gewoon omhoog. Ik zie daar een tv hangen. En daar lagen echt iets van 8 mensen lagen in een bed. En in Nederland zou je dit nooit zien. Maar ik zag gewoon patiënten liggen. Ik zag iemand liggen met een open hoofdletsel. Ik zag iemand liggen die echt in een hele diepe slaap of zo was. Ik weet het niet, maar ik zag mensen aan infuus liggen. Ik zag zoveel rare dingen. Dus ik dacht echt van, dit is niet goed. Ik had gewoon geen goed gevoel erbij of zo. Het was gewoon heel,
heel eng of zo. Dit soort dingen zie je in films. Dit hoor je niet de realiteit zien. Ik hoor niet te zien hoe een andere patiënt aan een infuus ligt. Of hoe iemand daar met een open hoofdletsel ligt. Dat is privé, dat hoor ik niet te zien. Dus wij werden gebracht naar een andere kamer. En toen zou zo'n mevrouw ons helpen. Alleen die moest ineens weg voor een spoed iets. Dus wij dachten, oké, dan komt er iemand anders ons helpen. Dat zei die vrouw ook. Toen kwam een andere vrouw bij ons. Die ging na 5 minuten het liefst gewoon rennen. Die kamer uit. En wij zeiden van, ja, wat ga je doen? Liefst gewoon weg. Toen daarna gingen wij allemaal andere mensen vragen van, ja, kan je helpen? Kan je helpen? En toen hebben we daar 1,5 uur gezeten. En de deur moest wel open blijven, dus de deur stond gewoon open. En dan moet je voorstellen dat je een ziekenhuisgang hebt. En ik zag daar een man over de gang lopen die zo'n heel infuus met zich mee had en helemaal zo liep. En ik zag iemand binnenrijden die helemaal kapot had en zo. Ik dacht echt van, wat gebeurt hier? Ik zag allemaal halfgewonde mensen over die gangen. En allemaal mensen die gewoon alleen daar liepen van die patiënt. En ik dacht van, dit komt niet goed. Dus ik zat er echt van, oh my god, wat moet ik hier doen? En alleen ik zag het al, mijn vader en mijn zusje waren gewoon aan het praten. Maar ik was een beetje aan het zoeken naar zo'n dokter. Dus wij, na 1,5 uur, zei mijn vader, ja, sorry, maar dit is gewoon geen goed ziekenhuis. Want ik ben gewoon een paar keer erheen gelopen. En dan zeiden ze, ja, we komen eraan. Maar ze kwamen gewoon niet. Dus wij zijn gewoon het ziekenhuis uitgelopen. En toen wij 1,5 uur later dat ziekenhuis uitliepen, precies dezelfde mensen, was inmiddels aangevuld met nog 20 gewonden, zaten in die wachtkamer. Dus ik dacht echt van, ik weet niet wat er aan de hand is in het ziekenhuis, maar er klopt hier iets niet. Toen zijn we opgehaald door de vader van Meerte en zijn we teruggegaan naar het huis. Toen heeft Roos nog heel veel pijn gehad aan de arm, maar ze heeft het toen wel gewoon een Mitella gehad, want ze had bij Disneyland een Mitella gekregen, dus dat scheelde dat ze in ieder geval kon rusten. Toen kwam haar 2 dagen later thuis en is naar de dokter geweest en bleek haar bovenarm gebroken te zijn. En zat er een hele scheur in of iets dergelijks, dus dat moest gewoon helen. En dat kon niet door middel van gips, dus dat heeft ze gewoon echt een paar weken lang in de Mitella moeten dragen. En gelukkig was met haar hoofd niks aan de hand, al heeft ze wel een paar dagen echt flinke hoofdpijn gehad. Dus weinig misschien hersenschudding, maar waarschijnlijk is het gewoon heel erg meegevallen. En nog steeds, toen wij terugkwamen van het ziekenhuis, ik was zo confused in mijn hoofd, want al die mensen, ik vond het zo eng om zo'n man daar helemaal zo lopend, zo met zo'n infuus aan de hand te zien. Al die schermen, het bleef me als flashbacks door mijn hoofd ingaan, weet je wel. En oh, ik moest gewoon spontaan echt huilen. Ik heb die hele nacht gewoon lopen huilen, omdat ik het zo eng vond wat er allemaal gebeurd was. En hoe dat ziekenhuis was. En nu kan ik erover praten, maar toen, ik was zo geschokt door al die mensen daar. Het was zo raar, het was echt een soort van horror ziekenhuis of zo, wat ik ineens in real life zag. En nog steeds, als ik eraan terugdenk, echt van, oh my god. En gelukkig gaat het nu beter met Roos de arm. En zoals jullie horen is het best wel een verhaal en heb ik het best wel uitgebreid verteld. Maar heel veel jullie vinden Storytime zo leuk. En je had een lekker kop thee weer kunnen pakken, lekker kunnen kijken, lekker relaxed. Dit was in ieder geval wel weer de Storytime. Ik hoop dat je hem leuk vond. Vond je hem leuk, doe dus zeker weten een pluimpje omhoog. Vergeet hieronder ook niet te abonneren. En wil je nou vaker Storytimes, laat het me ook even weten. En wie weet tot de volgende keer. Doei doei!